Vandaag een antwoord op de vraag van Marieke. Marieke kampt al een hele tijd met een vitamine D tekort in haar lijf. Zo is uit bloedonderzoek ontdekt, vastgesteld. Marieke gebruikt ook al een hele tijd, sinds dat is vastgesteld, vitamine D supplementen, zodat ze middels hetgeen ze eet en de supplementen die ze daar dan aan toevoegt, meer vitamine D binnenkrijgt. Ondanks dat is het vitamine D-gehalte in haar lijf nog steeds te laag. Dus ondanks een verhoging van het vitamine D-gehalte in haar voeding, middels het toevoegen van supplementen met vitamine D aan haar voeding. Dit doet dan ook vermoeden dat de opname van vitamine D in haar lijf niet goed verloopt. Want ja, er is ruimschoots voldoende vitamine D nu, middels het toevoegen van deze supplementen in haar voeding aanwezig. Maar alsnog niet in haar lijf. Dus zal er wel iets niet goed gaan daartussen beide. Dus met de opname van hetgeen aanwezig is in haar voeding en de opname daarvan in haar lijf. Dus is de vraag van Marieke: kan ik ook invloed uitoefenen op de opname van de vitamine D in mijn voeding? Nu ook middels de aanvulling van het supplement in mijn lijf, want ze begrijpt, ja, wanneer dat vitamine D, wat ze nu ruimschoots in haar voeding heeft, niet opgenomen wordt in haar lijf, ja, dan zal het gehalte in haar lijf, wat dus te laag is, niet stijgen, hè? Dus dat is de vraag van Marieke. Nou, Marieke, vitamine D is een vetoplosbare vitamine. En tevens ook hormoon. Het kan dienst doen als vitamine, het kan dienst doen als hormoon. En vetoplosbare vitamines zijn normaal gesproken aanwezig in voeding waarin wat vetten aanwezig zijn. Want die vitamines, normaal gesproken, komen deze vrij wanneer voedingsvetten verteerd worden. Want enkel vetbevattende voeding bezit vetoplosbare vitamines. Vetoplosbare vitamines, maar ook vetoplosbare voedingsstoffen, die vrezen water. Dat zijn waterafstotende voedingsstoffen. En om vetoplosbare voedingsstoffen en ook vetoplosbare vitamines, of deze nou aanwezig zijn in je voeding, of dat jij deze toevoegt middels een supplement, om vetoplosbare, watervrezende moleculen op te kunnen nemen in eerst je darmwandcellen, want daarin moeten ze eerst opgenomen worden. En dan ook uiteindelijk je lichaam, je lichaamsvloeistoffen. En dan moeten ze ook nog eerst naar je lever. En je lever bepaalt uiteindelijk of deze dan ook wel in je bloed opgenomen worden, uitgescheiden worden. Om vetoplosbare voedingsstoffen, dus zowel vetten zelf, maar ook vetoplosbare vitamines, op te kunnen nemen in je darmontcellen eerst dan je lichaamsvloeistoffen, lever, bloed en dergelijke. En dan pas zal het gehalte eraan in je lijf, in je bloed stijgen, hè? Moeten deze vetoplosbare, watervrezende moleculen opgenomen kunnen worden in een waterrijk milieu? Want een deel van de celmembranen van je darmwandcellen is waterrijk. Het cytoplasma, de celvloeistof van je darmwandcellen, is waterrijk.
Al jouw lichaamsvloeistoffen zijn waterrijk. Het cytoplasma, de celvloeistof van jouw levercellen, daar waar het eerst naartoe moet, is waterrijk. Je bloed is waterrijk. En die moleculen, die vrezen water. Het zijn waterafstotende, ja, vetoplosbaar hè, waterafstotende, watervrezende moleculen. Dus om deze moleculen, wanneer jij deze middels je voeding, vetrijke voeding, vetbevattende voeding of een supplement in je spijsverteringskanaal hebt laten belanden, om die in waterrijk milieu op te kunnen nemen, moeten deze eerst met water mengbaar gemaakt kunnen worden. Dat heet emulgeren. Emulgeren is het vloeibaar en met water mengbaar maken van vetoplosbare moleculen. En dan pas kunnen deze moleculen als zijnde vloeibare druppeltjes, vetdruppeltjes, opgenomen worden in waterrijk milieu. Omdat ze dan kunnen mengen met water. Dat betekent dat wanneer het emulgeren vloeibaar en met water mengbaar maken van de vetoplosbare voedingsstoffen in jouw darmen, of je die nu binnen hebt gekregen middels je voeding, vetbevattende voeding of een supplement, niet goed verloopt, ja, dan blijven die moleculen vetoplosbaar, waterafstotend, watervrezend, kunnen ze niet mengen met water, kunnen ze dus ook niet opgenomen worden in waterrijk milieu. Een deel van de celmembranen van je darmwandcellen, het cytoplasma van je darmwandcellen, het cytoplasma van je levercellen, je bloed, allemaal waterrijk milieu. Ja, en dan gaat het gehalte in jouw bloed, waterrijk milieu, dus natuurlijk niet stijgen, hè? Want dan is het daar nooit aan beland. Nou, dat emulgeren van vetoplosbare voedingsstoffen, waaronder ook vetoplosbare vitamines. Dat vindt plaats met behulp van galsap. Galsap is een uitscheidingsproduct van de lever. Dit uitscheidingsproduct bezit opgeloste galzure zouten. En dat zijn emulgerende vet. Emulgerende moleculen. Jouw lever moet deze vormen en navorming ook wel uitscheiden. En wanneer jouw lever daar niet goed toe in staat is, ja, dan zullen deze galzure zouten, emulgerende moleculen, moleculen met emulgerende eigenschappen, niet uitgescheiden worden. Zullen deze niet afgegeven worden in je darmen? Daar waar jij vetbevattende voeding laat belanden, die geëmulgeerd moet worden, zullen die niet geëmulgeerd worden, die moleculen, met water mengbaar gemaakt worden? Ja, zullen ze niet opgenomen worden in je darmen, want in lijf? En kan het gehalte daaraan in je lijf, je lichaamsvloeistoffen, waterrijk milieu, niet stijgen, hè? Dat is dus afhankelijk van de vorming en vervolgens ook wel uitscheiding van galsap door jouw lever. Dus op het moment dat de vorming en uitscheiding van galsap, dat is dus dat emulgerende goedje, wat nodig is om de vetten in jouw voeding in je darmen met water mengbaar te maken en op te kunnen nemen in je darmen en lijf. Ja, als jouw lever daar niet goed toe in staat is, dan kun jij vetten en vetoplosbare vitamines in je darmen laten belanden, supplementen nog eens aan toevoegen en dat ook in je darmen laten belanden, maar dan komt dat niet aan in je lijf. De vorming en uitscheiding van galsap betreft een anabool opbouwend en herstellend stofwisselingsproces. Je kan de processen in je lijf, in alle cellen van je lijf, waaronder je levercellen, onderverdelen in twee soorten processen. Katabole, afbrekende
processen en ook anabole opbouwende en herstellende processen. Gedurende de uitvoering van katabole processen worden grote voedingsstofmoleculen, eigenlijk net als in je spijsverteerskanaal, opgenomen in je levercellen, afgebroken tot kleinere delen. Gedurende de uitvoering van anabole opbouwende en herstellende processen worden uit kleinere delen nieuwe grote voedingsstofmoleculen, molecuulverbindingen gevormd. Worden ook vesikels, transport en secretie, uitscheidingsblaasjes gevormd met ook membraan eiwitten daarin aanwezig die het uitscheiden van het gevormde product actief naar het extracellulaire milieu van jouw levercellen, dus naar buiten, mogelijk maken. Daar valt ook de vorming van galsap onder en dit dan vervolgens ook uitscheiden met behulp van vesicles en membraaneiwitten die het actief uitscheiden van richting het extracellulaire milieu van jouw levercellen. En dan pas kan het naar de galwegen en richting jouw darmen en dergelijke, hè, mogelijk maken. Dat hangt dus af van de uitvoering van anabole stofwisselingsprocessen in en door jouw levercellen, of dat goed verloopt, of de vetoplosbare voedingsstoffen in jouw voeding, waaronder vetoplosbare vitamines, of jij die nu binnenkrijgt middels hetgeen je eet of een supplement, die jij in je darmen laat belanden, geëmulgeerd kunnen worden met behulp van dat galsaf wat jouw lever dus moet vormen en uitscheiden. En of deze dan uiteindelijk aan kunnen komen in jouw lijf, waterrijk milieu. Want daar moeten dus vetoplosbare moleculen eerst voor geëmulgeerd worden. Met water mengbaar gemaakt worden. En jouw lever, die kan enkel anabole stofwisselingsprocessen, waar dus ook de vorming van dat galsap en het uitscheiden daarvan met behulp van die vesicles en die membraaneiwitten op een actieve manier uitvoeren wanneer jouw levercellen in het bezit zijn van voldoende vocht en bouwstoffen. Anabole opbouwende en herstellende processen, daar hebben jouw levercellen vocht en bouwstoffen voor nodig namelijk. Alleen er zijn een heel aantal bouwstoffen essentieel. Wil zeggen, kan je lichaam, kunnen je levercellen niet zelf vormen, kunnen deze cellen dus ook niet over beschikken wanneer jij die niet of onvoldoende aanlevert. Jij moet die aanleveren. Dat betekent dat wanneer jij eerder een vitamine D tekort in jouw bloed had en je gaat vitamine D supplementen toevoegen aan jouw voeding, waarin vitamine D in vetoplosbare vitamine zit, maar de eerdere tekorten in vocht en essentiële varianten van bouwstoffen in je lijf worden tegelijkertijd niet opgelost. Tekorten die ten grondslag liggen aan het feit dat de opname van vetoplosbare voedingsstoffen in jouw darmen niet goed verloopt. Omdat je lever niet in staat is om galsap regelmatig te vormen en uitscheiden. Wanneer die tekorten niet opgelost worden, ja, dan kun je vitamine D, een vetoplosbare vitamine, toevoegen aan je voeding middels een supplement wat je maar wil. En dus meer vitamine D en vetoplosbare vitamine in je darmen laten belanden. Maar wanneer dan in de tussentijd de vorming en uitscheiding van galsap niet verbetert. En dus ook de aanwezigheid van galsap in je darmen niet toeneemt. Daar waar jij vetoplosbare voedingsstoffen laat belanden. Dan zal het emulgeren van de vetten en vetoplosbare voedingsstoffen in je darmen niet verbeteren, dus het met water mengbaar maken, niet verbeteren. Ja, en wil jij een hoger gehalte aan vetoplosbare voedingsstoffen, vitamines, in jouw lijf moet het opgenomen kunnen worden in waterrijk milieu en met water mengbaar gemaakt worden. Ja, en dat gaat dus niet veranderen wanneer je alleen maar vitamine D supplementen toevoegt, maar de tekorten die ten grondslag liggen aan het feit dat het eerder niet opgenomen, goed opgenomen kon worden in waterrijk milieu. Ja. Niet oplost in de tussentijd, hè? Dus dat als antwoord op je vraag.